Mirati watsu rin kan. Swipe. Che più Nilia. Devo dire, we era zien voor kan hij ze die Charlie. We nu Charlie naar de weer verder. Charlie heeft een kapel zijn die. We je Charlie hij dit. Hey, what? Oh. Ja. Dan moet je het met jezelf. Weet ik zit.
Venti, venti.